Hallo, opnieuw met Sjaak hier van Inkish. En ja, we zijn hier op Drupa nog altijd, uiteraard. En we spreken vandaag met Visualize Expo. Ik ben hier met Martijn, de nieuwe man, laten we maar zeggen, van de exhibition in Nederland. En we gaan het even met hem erover hebben, over Visualize Expo. Hey, Martijn. Hey, Goedemiddag. Hey. Ja, we zijn hier op Drupa. Ja. Toch wel een beetje vreemd misschien voor sommigen, om dan iemand te vinden van Visualize Expo. Verklaar. Nou ja, vreemd. Aan de ene kant zou je dat zo kunnen benaderen, omdat het een soortgelijk event is van wat wij doen in Nederland. Aan de andere kant toch ook weer niet. Wij werken bij EasyFairs en richten ons echt op nationale events met een heel nationaal karakter. En dat is echt wel anders bij Drupa. Dus wij organiseren Visualize Expo 25, 26, 27 maart 2025 in Gorinchem. Voormalig Sign & Print. Dus veel mensen zullen het Ik ging het juist zeggen, ja. De Sign & Print klinkt nog altijd. Ja. Dus we hebben onlangs een rebranding gehad. Omdat we toch merkten dat veel bezoekers ook steeds meer op zoek waren naar promotionele items. In de breedste zin van het woord keken we naar van oké, hoe kunnen we de naam dusdanig insteken zodat dat een wat breder publiek trekt. Dus wij zijn er voor iedereen alle professionals die in visuele communicatie actief zijn. Duidelijk. Ja, dus niet alleen een nieuwe naam, maar ook een nieuw gezicht. Ja. Heel kort, wie is Martijn? Ja, ik ben dus Martijn Bransen, 36 jaar en ik werk, niet schrikken, nu 3 maanden voor EasyFairs. En daar moet ik wel een kleine kanttekening bij plaatsen, want ik heb al eerder lange tijd bij EasyFairs gewerkt. EasyFairs is een bedrijf dat allerlei vakbeurzen organiseert, wereldwijd actief. Maar waar echt heel veel focus is op de desbetreffende branches. Dus ik ben sinds 3 maanden eindverantwoordelijk voor Visualize Expo. Met heel veel plezier. Best wel veel ervaring in het organiseren van grootschalige vakbeurzen. De grafische industrie is ergens nieuw voor mij. Al heb ik in een ver verleden nog wel kort gewerkt bij wat drukkerijen. Maar ja, dat is wel echt een poos geleden, dus ik moet het net weer goed ophalen. Dus kort, veel ervaring met het organiseren van events. En ik vind het vooral heel erg leuk om te duiken in een bepaalde branche en echt de behoefte erachter halen van oké, hoe kunnen we nu die behoefte vertalen in een eventconcept. Kennispartner te worden voor de desbetreffende branche, dus de grafische industrie in deze. En dat proberen we te doen en dat is onder andere de reden waarom we hier ook op Drupa zijn. Mooi. Ja, ik zeg het, de Visualize Expo die je nu toch een bredere wire gaat aanspreken van exhibitors eigenlijk. Mensen die daar toch wat een bredere markt proberen aan te spreken. Nu, ik vind het wel interessant om het met jou daar toch eens kort over te hebben, om daar jouw indruk eens van te krijgen van wat EasyFairs of hoe hun dat inschatten. Want jullie zijn toch ook wel een beetje van een graadmeter van onze industrie ook wel, denk ik. Af te lezen aan het succes van zo'n beurs. Dan heb ik een vraag voor jou. Lokaal of internationaal? Hoe zien jullie de evolutie eigenlijk van die beurzen? Denk je dat er meer aandacht gaat geschonken worden aan lokale beurzen? Of kijk naar de Drupa, internationale beurs, 17 hallen. Wat denk je heeft de meeste toekomst? Dat is een lastige vraag om te beantwoorden. Ik denk dat die tweeledig is. Ik denk zeker dat de markt is voor een internationale beurs zoals deze. Vooral voor bedrijven die internationale ambities hebben, is dit een van de plekken waar je natuurlijk kan zijn. Anderzijds is er wel steeds meer nadruk op alle reisbewegingen die toch wel mee gepaard gaan. En dat is denk ik wel de kracht van lokale nationale beurzen, waarin dat veel minder aan de orde is. In mijn ervaring, niet specifiek beperkt tot Visualize Expo, maar in meerdere branches is het aanbod wat getoond wordt op een internationale beurs anders dan het aanbod wat getoond wordt op een nationale beurs. Dus bedrijven kunnen ook een internationale agenda hebben met focus op andere producten, andere diensten dan dat die nationaal ingestoken wordt. Dus ik denk dat het een het andere niet hoeft te bijten. Maar wat ik zeg, met het oog op de immense aardverschuiving die plaatsvindt om 1600 exposanten vanuit heel de wereld naar één plek te krijgen. Ja, dat zijn toch wel onderwerpen die steeds meer belicht worden. En daar valt wel wat voor te zeggen natuurlijk. Dus in die zin geloof ik meer in de kracht van nationale beurzen zonder ook deze mooie doet niet beurs te tekort te aan. doen. Komt er zeker niet, doe je zeker niet tekort aan. Maar inderdaad, we voelen het ook wel dat meer, laten we zeggen,
op maat gesneden events van ja, lokale bedrijven die toch in de Benelux of België-Nederland spijs zitten, dat misschien ja, zeker goed kan zijn. Nou, precies. En er zijn natuurlijk ook bepaalde trends die in het ene land wel aan de orde zijn en in het andere land niet. Dus in die zin kan het elkaar versterken. Ja. Misschien nog even een laatste vraag, want ja, we zijn hier toch ook voor het VGC. Dus jullie partnerschap bij het VGC, hoe zien jullie dat? Wat brengen jullie daar graag naar voren? Nou, toevallig wat je net zei, hè? Ik zit nog niet zo heel erg lang op deze beurs, deze industrie. Toevallig vanochtend met Jos een goed gesprek gehad van het VGC. En wat mij heel erg aanspreekt is dat het is echt een kennispartner in de breedste zin van het woord. Mijn collega's die werken uiteraard al een stuk langer op Sign & Print, nu Visualize Expo. Dus er zit echt wel kennis binnen EasyVers. Tegelijkertijd is onze expertise ook om een vakbeurs te organiseren. Dus dat zijn eigenlijk en de branche en event management komt bij ons samen. Maar wij willen juist die behoeften vanuit die markt vertalen en daar hebben wij kennispartners voor nodig. Dat is ook een van de redenen waarom we hier op Drupa staan. Veel gesprekken met onder andere het VGC. Van hoe zien jullie nu de toekomst voor je? Wat zijn onderwerpen die hier aan bod komen waarvan jullie zeggen van die zou op een lokale of nationale beurs als Visualize Expo ook interessant kunnen zijn. Dus zo proberen wij hier het net op te halen en in deze ook een oproep aan andere partners die al met ons samenwerken of met ons samen willen werken. Ja, wij zitten nu echt in de fase dat we aan het kijken zijn van welke innovaties zijn er vanuit de markt en hoe kunnen wij die behoeften vertalen naar Visualize Expo. Dus de komende weken zullen wij daarin de vertaling maken naar onder andere programmering. Ja. Want kennisdeling is wel iets wat centraal staat. En netwerking natuurlijk even belangrijk. Ja. Misschien hier nog de laatste afsluiter. 2024 was er geen Sign & Pro / Visualize Expo 2025. Ja. Zeg nog eens even wanneer het te doen is. 25, 26 maart in de evenementhal in Gorinchem. 3 dagen jezelf onder laten dompelen in alle innovaties, van machines tot materialen, etc. Echt voor de professional. We zien ons daar, Martijn. Is goed, bedankt. Oké. Tot ziens. Tot ziens.